Brouwers? Ja. Maar ze zien wat er komt. Ja, de enigste en belangrijkste prijs die Heerenveen ooit won heeft, is de KNVB-beker. Het is wel heel lang geleden dat Heerenveen een beker won heeft, hè? Het wordt wel weer eens tijd. En daarom gaan we nu op ziek naar de toppers van de takkomst. En dan ben je op Squatterwoord, het trainingscomplex van SC Heerenveen. Nou, dan moet je wel een tappen tussen zitten, toch? Dat lijkt het mij ook. Waar bist je? Ik ben Max Hoekstra, ik ben 10 jaar oud, ik speel bij Heerenveen, kom uit Leeuwarden. Maar in Lauwert-Wenje en bij Heerenveen voetballen, ken dat? Ja, Voor waar bist je dan? Voor Cambuur of voor Heerenveen? voor Heerenveen. En hoe vaak trainst u in de weken? Ik train normaal 3 keer in de week, maar om de week train ik ook nog 4 keer in de week. En wat is nou die allergrootste droom? Om profvoetballer te worden. En bij welke club dan? Barcelona. Ik ben op mijn 7e ben ik gescout door Heerenveen. En dat was al meer dan 3-4 jaar geleden. Dit is al best wel lang geleden. Oké. En welke positie speelst? Op nummer 10. Of noem het zien. Ja. Kijk als Frenkie de Jong. Of bist je misschien ietsje beter nog wel als Iets Frenkie de Jong? beter nog. Eigenlijk wel. Dit lijkt me wel een topper van de takkomst. Maar ik. Ja toch? En wie is die grootste voorbeeld? Luc Brouwers. Luc Brouwers? Ja. Maar ze zien wat er komt. Luc Brouwers. Hallo jongen, Hoi. hoe is het? Goed. Max toch? Ja, Mooi man. Leuk je te zien. dank Heb je je. er een beetje zin in? Ja. Dan gaat allemaal goed komen hè? Ja. Luc Brouwers is 24 jaar en is binnen in het Brabantse Helmond. Op zijn 16e maakt hij al zijn debuut in het betellen voetbal. Via FC Den Bosch, Go Ahead Eagles en FC Utrecht komt Luc dit seizoen bij SC Heerenveen te lonen. En ook in het Abelense stadion weet hij zijn doelpunten te maken. Luc, hoe oud is dus toch begonnen met voetballen? Ik denk dat ik 4 jaar was. En toen speelde ik voor mijn plaatselijke club uit Lieshout, waar ik ben opgegroeid. Hoe heet die club? RKVV Eli. En mooist als profvoetballer ik puddingbroodjes eten? Een puddingbroodje eten, of wij dan mogen. Heel soms. Wat is je droomclub? Liverpool. Ik vind het stadion heel mooi. Nou, Max. Dit zijn de catacomben. Ja. Oer, hoeveel hier hoopst u je te staan? Over 6, 7 jaar. En dan wist? 16 of 17 jaar. En dan zit je in het eerste elftal van SC Heerenveen. Ja. Ik was natuurlijk bij SC Heerenveen en dat is geweldig. Formidabel. Grandioos. Ja, ze zijn allemaal gelijk. Allemaal gelijk, ja. Maar dan wil Max echt heel graag profvoetballer worden. Heeft u misschien nog een tip van Max? Een tip die via de Guinea weet. Jazeker. Nou, je kunt er hartstikke goed voetballen, want je voetbalt al bij Heerenveen. Ja. Nou, een tip is heel hard blijven werken, ook aan de dingen werken die je bijvoorbeeld nog niet zo goed kan. Dus als je niet zo'n goed linkerbeen hebt, dan moet je daarop trainen. Als je niet zo goed schot hebt, moet je daarop trainen. Dus zo moet je, ja, ook al ben je nog heel jong, toch een beetje bezig blijven. Is er misschien echt voor daar nog iets waar je heel graag nog wat beter in willen worst? Ja, verdedigen zoals Van Dijk doet. Virgil van Dijk. Ja. En nog mijn vrije trap. De vrije trap krijg ik nog wel een beetje beter. Ja. Zoest dan Max daarbij helpen kunnen? Ik denk dat wij zo eens even wat vrije trappen gaan oefenen. En dan zal ik je wel wat tipjes geven. Oh, ik heb mijn voetbalschoenen niet bij, jongen. Dus jij moet het doen vandaag. Als jij naar heel veel vrije trappennemers kijkt, over heel de wereld, dat het misschien wel 95% van al die spelers eigenlijk altijd een vrije trap met de binnenkant schieten. Nou ja, dat is eigenlijk omdat je dan een bal iets beter kunt plaatsen. Wat ik hoor van jongens die heel veel vrije trappen nemen, is dat ze ook fijn vinden om een bepaalde ritme te krijgen. Dus je doet dit, je legt hem neer, je wacht altijd op een muurtje, want het muurtje moet eerst staan. Geef jezelf wat tijd, wat rust, je focus is heel belangrijk. En dan neem je hem. Nou heb ik de paal geraakt en de lat. Dus pak hem maar op, kijk maar even omhoog. Van hoe staat het muurtje? Waar staat de keeper? Nou, dan leg je hem neer. Nou, dan kijk je weer even omhoog. Dan pak je je stappen. De scheidsrechter die fluit. En dan schiet je hem. Als je eigenlijk een beetje net naast Arjen's hoofd schiet, dan draait hij eigenlijk zeg maar naar de goal toe. Dit is wel al heel goed, want ik denk dat hij heel goed over een muurtje heen gaat. Hier, nu gaat hij al richting de hoek. En dan zie je gewoon dat hij erin gaat. Heb je te krijgen mooie toppen van de takkomst? Ja, dit is zeker een topper van de takkomst. Zeker. Nou. Geniet ervan, Dankjewel. jongen. Alsjeblieft, hou mooi omhoog. Ik vind dit wel een hele leuke aflevering. Ik ook. En wist je wat leuk is? Nou? Nee, weekend ben we er weer.